Is wel heftig. Ja, dat is natuurlijk totaal onrealistisch. Dat kan helemaal niet. Dat is natuurlijk belachelijk, Laura. Laura, het is belachelijk. Ik ben Wouter en in deze serie nemen we een aantal rampenfilms onder de loep. Met natuurrampen, natuurverschijnselen, extreme verschijnselen uiteraard. Maar ook aardrijkskundige dingen, zoals bijvoorbeeld een aardbeving of een vulkaanuitbarsting. En ik ga kijken, met name de meteorologische zaken, hoe dat in elkaar zit en of het realistisch is. Nou, vandaag hebben we de film 2012, waar we enkele scènes uitpakken. Deze scène is best realistisch weergegeven. Je ziet dat in één keer de aarde begint te beven. Nou, dat is bij een aardbeving ook in werkelijkheid. We hebben het voorbeeld laatst gehad uit Turkije. Dat was een aardbeving van bijna 8, magnitude 8. Nou kun je dat wel redelijk vergelijken met de scène die je hier ziet. Alles schudt, je kunt nauwelijks meer blijven staan. Auto's gaan heen en weer en huizen storten in. Dat hebben we ook op de beelden in Turkije bijvoorbeeld gezien. Ja, als je in een aardbeving terechtkomt, dan moet je eigenlijk doen wat de mensen hier ook doen. Ja, in eerste instantie, als je binnen bent, onder een tafel gaan zitten, want dat is stevig. En als het huis deels instort, dan valt dat puin op die tafel. Die tafel zal waarschijnlijk wel blijven staan. Maar het beste kunnen natuurlijk naar buiten gaan. Nou, dat hebben ze uiteindelijk gedaan. En ja, dat zou je in werkelijkheid ook het best kunnen doen. Ik vind het vrij realistische scène. Je ziet alleen later wel dat de aarde wel heel snel openbarst, zeg maar, over een heel groot gebied. Nou ja, in hoeverre dat dan realistisch is. Maar qua aardbevingsscène zou ik het toch wel een 8 durven te geven. Van dit formaat hebben we eigenlijk nog nooit meegemaakt. Dus dat is heel lastig te beoordelen. Het zou kunnen dat dit wel realistisch is. Dat zo'n hele berg in één keer de lucht in gaat. Dat zou kunnen als zich heel veel druk onder dat aardoppervlak opbouwt. Als dit gebeurt. Kijk, hier zie je dat de uitbarsting bijna plaatsvindt. Als dit gebeurt. Ja, dan krijg je zo'n enorme stof- en aswolk. Die waarschijnlijk ook zich uitbreidt over de aarde, ja, dan zou in bepaalde werelddelen de zon wel lange tijd verscholen kunnen raken. Dat het zonlicht dus niet meer door die aswolk heen komt. Planten gaan waarschijnlijk dood, bomen gaan waarschijnlijk dood, na verloop van tijd natuurlijk, niet meteen. Nou, dat gaat ook weer ten koste van andere dingen, want planten en bomen zorgen voor zuurstof, et cetera. En plus dat je een bijzonder ongezonde atmosfeer krijgt in deze omstandigheden. En dan zie je een schokgolf als het ware over het landschap rollen. Dat is dus op het moment van de explosie. En dat, ja, kun je een beetje vergelijken met een atoombom die bijvoorbeeld afgaat. Ja, zo'n uitbarsting is zo gigantisch snel. Dat gaat met honderden kilometers per uur. Eerst heb je de schokgolf. Nou, dat hoeft op zich niet dodelijk te zijn. Maar dan komt dat gesteente en die lava. En als je daarin terechtkomt, ja, dan stik je in feite gewoon. En ja, het is dus een beetje fictie. Het is lastig aan te geven, want we hebben het nog nooit meegemaakt. Maar schokgolf meegenomen, echt die explosie, zoals dat soms ook in werkelijkheid gaat. Ja, nou, een goede 7 toch wel. Kijken we eigenlijk naar een gevolg van die aardbeving. Het is natuurlijk heel extreem weergegeven. Het is een tsunami. Die platen onder die aardkorst die zijn omhoog geduwd. Er is een golf ontstaan en die rolt als het ware richting een kust. Meestal zie je het effect op open zee, waar dit dus plaatsvindt, dat de golf nog niet zo hoog is. Okay.
Nou, hier zie je dat die tsunami het land bereikt, een kustlijn. Vraag me niet waar precies, maar je ziet altijd wel dat zo'n golf tegen zo'n kustlijn echt, ja, als het ware omhoog komt met de zeebodem mee. En als je dan geen kustbewaking hebt, of kustbescherming eigenlijk, wij hebben die in Nederland in de vorm van duinen en wat waterkeringen. Nou, die zijn al 10 meter of zelfs nog veel hoger dan dat. Nou, daar zou zo'n tsunami dan tegenaan beuken en dan echt op zee blijven. Het cijfer voor deze scène, het is wel een enorme golf. Ik heb wel de indruk dat die, nou, een meter of 40, 50 misschien wel is. Nou, dat hebben we in de recente geschiedenis in ieder geval nooit meegemaakt. Ik vraag me af of dat mogelijk is zo hoog. Maar qua verloop van de animatie en ook hoe de golf omhoog komt, nou zou ik toch zeker tussen de 6 en de 7 gaan zitten. Leuk dat je naar deze film... Nou, wacht even, een video. Leuk dat je naar deze video hebt gekeken. Heb je nou ook een rampenfilm wat over natuur gaat, waarvan je denkt, nou, gaan jullie daar eens naar kijken en beoordeel eens wat fragmenten daaruit? Laat het ons zeker weten in de reacties hieronder. En vergeet natuurlijk niet te abonneren op ons kanaal.